Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier. Heerlen zingt met Vastelovend. Het motto van de Vastelovend in Heerlen dit jaar. Welkom terug bij de grote optocht. Waar nog wel een groep of 40 zo'n beetje te gaan op deze vooralsnog stralende Vastelovens die in zich. De optocht zou afgelopen zondag zie je. Nou, het is een goed idee geweest dat dat net is gebeurd. En het is misschien nog wel een beter idee geweest dat van deze dinsdag zijn gegaan. Want het is heerlijk, het is druk. De lui hand er zijn in. De optocht is een beetje doorheen gereikt, want sommige groepen koeten eerder of later of net. En anderen wel, dus die kiezen dan weer erbij. Vergond nog zie je wat het langs terug en er had helemaal niks gemist. De optochtgroepen hadden netjes gewacht op het einde van de commercial break. Omdat ze willen dat Limburgs niks mist van deze schöne, fijne optocht. En verhand achter ons al de Huggy Store met hun prachtige kleuren. De groep uit Heerlerbaan. Die met een Klink 20 man metond in deze grote optocht van Heerlen. Werd gewerkt aan de creaties op het baanrakkertje. Dat is de speeltuin door op de Heerlerbaan. En de striekerkus, hè, zijn dit. Verstrieken alle winkbulkens glad, Sansi. Een strijkorkest. Toch weer die Heerlerbaan die enorm grote bijdrage levert aan deze grote optocht van Heerlen. Zou nog eens kennen dat er een deel nog Kerkro gaat. Nou, ik hoop het niet, want dat scheelt dan weer in een groep. Die gaat nou door met. Dat is een circuitpaal. Nee, dat moet gewoon bij Heerlen blijven. De lobby is met deze opgestart. Je kunt gedaan. Ja, kijk. Dit willen we iets nog even zien. Die wordt op het bordje staat. Als de kat van Hoes is, dansen de muus op de dus. En dat doen ze. Upke dupke is dat. Leuk, ook al die duo's en Einzelgangers. Trouwens, duo's werden die bij jeugd apart beoordeeld, Paul, of vallen die onder de categorie Einzelganger? Die vallen volgens mij onder de klinggroepen. Klinggroepen? Kijk, nee, dat is ook wel gaat voor bedacht. De ganse klinggroepen. En hele hand zich overal een oplossing. Ganse klinggroepen. De ganse klinggroepen. Ja, ja. Die horen overigens eerst met z'n drieën, maar één van die drie dames is naar Curaçao geëmigreerd. De vieren ze wel Vastelovend. Dat hoeft ze net te missen. De hupduvelkus zijn dit. En wenn ze ziet wat alleen al voor werk zit in de heut, dan had we het nog net over de pekjes gehad. Hopduvelkus. We kregen het bericht terug dat de Hoegheid is vertrokken in de optocht van Prins Erik I. Dat betekent dat voor mocht nog regenen al lang verdig zijn. Dus dat is het goede nieuws. En Rob Dijks had de 4 Rob was erbij dig. Ja, nou ik stond hier bij de hopduvelkus en moest eens kijken wat die voor een wagen had. Ik ben zo stiekem eens achter me gaan kijken, maar driedelig jongens, wie doet er dat eigenlijk? Ja, we hebben altijd een vroeg seizoen. We beginnen vroeg in het jaar met bouwen. En we proberen eigenlijk toch wel altijd 3 wagens te maken. En dit jaar hebben we een uitbreiding daarbij gemaakt wat we vooruit duwen. En die moeten ook nog een keer apart gestuurd worden. Dus dit jaar hebben we een kleine skelter waarvan je denkt dat het allemaal getrokken wordt. En de rest wordt geduwd eigenlijk hier en dan getrokken door de tractor. Fantastisch. Misschien dat de camera nog even kan kijken doorvuren. Door de kleine tractor wat er zit. Of skelter noemen ze dat, hè? Ja. En dat gaat dan, daar begint het met. En dan zijn 1, 2, 3, 4, 5 stukken. Ja, 5 stukken. En we moeten voorstellen dat voor het safaripark zijn ontsnapt. En we gaan terug naar de jungle toe. Oké, dan laten we de camera hoe het werkt doen. Want kijk maar eens omhoog, want hij komt de olifant aan. Hartstikke chic, dankjewel. De hopduvelkus horen dat.
verkregen Einzelgänger in deze grote optocht van Heerlen. Ja, niet zomaar één. Hè. Het Miranda, Winnaar van vorig jaar, hè? dat had vorig jaar gewonnen. En ja, ik denk dat dat te maken had met zijn interactie ook met het publiek. De Michel, de man van hem, die zit ook in de Raad van 11 bij ons en ziet er straks ook nog langskomen. En het motto had het bedacht op de badkamer. Wie dat is, die werk is gewoon, dat heb ik nog niet nagevraagd. Wat beeld ze precies doen? Ik beelde uit The Voice of Heerlen. Oké, en heb ze hem al gevangen? Ja, luister. Wie zingt dat? Paul en Leo. Nou, let op. 1, 2 of 3. 3. Die? Helaas. Maar, wacht even. Succes verder. Ja, dank je. Ja, dat is het met die Einzelgängers. Die wapperen door de optocht heen. Die laten zich net regisseren en zo moet dat toch. De richtige vastelovend. Ze zijn bezig met het publiek. Terwijl we hier kijken naar blijven plekken. Die het schip is gegaan, zo te zien. Kijk wat erop staat. Heerlen zingt met vastelovend. En deze oranje kop kennen we ook. En we worden alleen normaal niet zo goed. Twee vingeren schoen, hè? Ja. Met spas, gezang en confetti is alles gans paletti. Maar ze houden zich in met de confetti, heb ik het idee. Op het verzoek, hè, om een beetje binnen de perken te houden. Ja. Het milieu speelt ook zo'n rol in deze vasteloven. Ze hebben daar de Donald staan. En hij bepaalt zelf al of ze zich aan dat embargo houden. Confetti-embargo of niet, onze Donald beoordeelt of er shade. Hij deed dat, ja. Met spasgezang en confetti is het paletti. Nou, kijk aan. CV in pan af. Is dit? Echte Parkstadse vereniging met leden uit Brunsum, uit Heerlen en uit Voelender. Het zijn de Oornbuschbewoners. Maar met heerlijk het zingen komen 4 uit de Oornbusch en springen. Ja, daar bij die kapotte land. Hoe tijdens de sluiteruverdracht nog van werd gevraagd, wanneer werd die eens gemaakt? Nooit. Want die zitten in het leedje op die manier, toch? Daarom. Die moet blijven knipperen. Die mag gaan niet gemaakt werden. Terwijl via de Vutskes ziet. Die ook in de lichtstoet actief zijn tijdens vanochtend is hij in Heerlen. De moeten ze vorig jaar tweede. En de ridders maken spas. Zo simpel kan het zien. Met de verkers daar hingen na, daar komen ze. Als Eskimo's. De verkers als Eskimo's. Voor de matchrievers, zal ik nog één keer zeggen, de verkers zijn dus Eskimo's. Ja. Het is misschien wel leuk om te vertellen, want die verkers, die vereniging, die is ouder dan de Wingbullen. De Wingbullen is opgericht in 1947 en de verkers in 1946. En dat waren studentenverenigingen. En zo te zien nog allemaal. Ja. De verwachting is overigens dat de Oergeet, Prins Erik I, ongeveer over een half stond al hij is. De vaart zit goed erin, hij in Heerlen. Ja, daar zal nu ook aan het genieten, zie je. We zien de triomftocht natuurlijk. Het is een grote optocht. Met de grote finale hij echt in het hart van de stad. Schieker weer ook, gaat het net weer de vuur. Nee, dat denk ik ook niet.
Ja, want we hebben ook gezorgd dat ik toch even flink moet steunen. Maar dat was natuurlijk voor hem ook toch een teleurstelling van de optocht gaat naar Durgburgen. Tietzat, carnavalsvereniging Oud-Heerlen. Heerlen zingt met een K. Natuurlijk, daar knippen ook nog het motto. Heerlen zingt met een G met vastelovend. Dus die zijn diepzeefiguren. Vriendengroep met een maand of 24 zijn ze erbij. En ze gingen alle nu in een andere stad studeren, zo wie dat gaat. En dachten, wie blijft voor bij nou, door een vastelovensvereniging op te richten. En nog helemaal heen in de optocht. En dit is Hestia, vastelovensvereniging Hestia. En nog die klingen daar, ja. Dan moet je goed kijken om door dat masker te zien hoe het lukt. Hestia. In de categorie gans klein groep schreef de jury met. Kleine groep met ook nog eens kleine deelnemers. Ja, ik weet niet waar de grens precies ligt. En dit zijn de Breuzeleerkes. Bouwen hun waan in Hulsberg. Vuur het zingen, de kroeg uit is het motto. En we zijn rocksterren en Wiel Knieper is jurylid. Die kijkt blijkbaar van boven met de stadskroener van Heerlen. Inmiddels al een flinke tijd Nimmy Ongeros. Verantwoordelijk voor de Schonkelwals en de Lange Janmars en Vastelie, Vastela, Vastelovend. We kennen al die klassiekers, dreumen zo'n beetje. Die dreumen en die zingen voor nog immer. Ooit overigens opperwingbul door Wil. Zeker. Daar komen de Breuzeleerkes. De dulle doeven. Terwijl de Breuzeleerkes Frans Teunus nog even laten jureren door Wiel Knieper. Ik ben benieuwd wat Thor van de uitslag goed kunt. Daar is ze. Ik zie Heider Lex als Einzelgänger. 30 jaar geleden Jonkheidprins, of Jonkheid, horen prins op de hele baan bij de Soeplummelen. Had 30 jaar geen optocht gelopen en dit jaar lukte weer een keer met. En hij zei, ik ben in een wingbult met een grote waffel. Oh, dat is er meer van. Dat is er zeker meer van, joh. Wie het boete Heerlen althans gezag. Kan eens komen controleren straks of het klopt. Nou, ik durf dat ook wel te bekennen dat dat wat klopt. De Lapschwanzen komen eraan. Uit het Bekkerveld. De week die hij zo'n beetje tegen het centrum ligt aangeplakt. Het 15 man zouden ze erbij zien. Of dat door de verplaatsing door deze dienst ook zo is, dat komt voor dadelijk zie je. En versterken er draak met het motto. Door ze te draken. En ook zie bouwen overigens in de carnavalsvloot in Hoensbroek.
Rob Dijks op schroot. Wat is er op? Nou, dan moet ik even de camera zoeken. Kom, we gaan even rennen. Want dat wordt ook gezegd door de Ruud van dat we echt een wandelshow aan. Want hij steekt er nog even. Dat is de Lex en Lex. Ja, ik geloof dat ze 30 jaar geleden voor het laatst is misgelopen in de optocht. Dat klopt, ja. Ja, toen eigenlijk ook niet. Want toen was er een golfoorlog. Toen was ik prins carnaval. Bij de soeplummelen. En toen moet de optocht ook afgelast. Was er een golfoorlog. Maar, ja, daarna hadden ze met een bootje achter aan de volgende prinsenwagen gebouwd. Daar had ik hem eigenlijk toch nog met maken. En waarom ben je dan nu na 30 jaar wel weer in de optocht? Ja, ik had eigenlijk allemaal moeten werken. Maar misschien weet ze maar allemaal een paar kroegen heen en her gehad. En dan met de carnaval, ja, dan is het dran. En hoe ben je vrij? Hey, die wingbulen, vind je dat die grote waffelhanden of wie bedoelt ze dat? Wingbulen, dat is zelfkennis. Ah, een beetje zelfsport. In de vaste lopen trainen voor de zaak. Oh, ik huur niks meer. Wat een muziek. Goed, trek hem aan, maar bij mij past dat wel. Hou ik eigenlijk niet toe te vertellen, want geen rennen weet dat ik een grote waffelhand was. Oké, goed zo, dankjewel Alex. Veel plezier nog, jong. Adieu. Vastelopen het vest van het spegelen. En waar begint ze met spegelen? Natuurlijk bij zichzelf. En dat hoor hij prima verwoord. Dankjewel. Vier hand in de regie contact met de blauw shoot. Die vuurde hoergeet uitgrond. Voor stadssprint Erik ter Eerste. En het signaal is dat ze eigenlijk bouwen zijn. Dat de grote finale van deze grote optocht gaat beginnen. Zometeen. Dan brengt het heel los. Maar nog een aantal deelnummers te gaan. Wist u dat degene die verzeuken? Kom, we gaan even kijken of ze hem gevangen hebben. Ja, misschien wist u het wel, Lonneke. Heren? Heren? Was er op zoek nog? Moet kijken, Ja, ik kijk. verzeuken dan. Kan er dan misschien? Nee. Nee, dat is... Dan hebben we nog niet gewonnen wat we zoeken. Nou, dan zoek snel weer en ik hoop dat er een vindt. Dat gaat voor de... Ja, dat hoop ik ook. Succes. We laten het weten. Vastelopersgezelschap 2 maal opgericht in 1964 geworden had. Met lui die gewoon in de vorige eeuw nog prins zijn geweest. Dus het gaat er even met. Met haar spiegel in de hand. Gewoon ze aan de gang met het duizenden koppige publiek. Alaaf mannen. Wat voor leuk. De muskiekers die komen eraan. Van de Bekkerveld ook zo nog hofleverancier, net nu de hele baan. Schutterie Sint-Muskus steekt met haar vastelopen het scherps op de muskus. Daar zitten ze op. Ja. Met scherp dus. En hun schuttenpakjes. Ja, we zullen maar zeggen vogelspotters die ook met hem in de optocht. Maar straks komt ze zelf ook nog even fladderen, zo de laatste roddels. Ja, dat ga ik vertellen. Dat zou zomaar kunnen. En ik de leupjes zo zien, gaat dat ganz goed komen. Kijk eens even om, Paul. Of de hoe gaat, of we er hingen misschien veren zien. Ik zie nog geen veren nog komen. Net, hè? Kon nog eens even op de team staan. Ik zie de judo nog niet, moet ik zeggen. Dus. Die ook hij de aankondigende functiehand. Ja. Vuur op Renshoed. Los van, ik zie ze nog niet. Ik huur ze ook nog niet. Die maken kabaal, hè? Die zijn wel te huren, joh. Beetje aan het eind van de optocht zet ze natuurlijk carnavalsvereniging De Kneup af, neer. Kom uit gans hele baan, welten en nog hij hoe het hart van de stad. Begint in een club collega's en door klonteren gaat vrienden en vriendinnen omheen en zoema best in een grote groep. Met veel ballonnen. Ja, en 2 dagen langer geduurd voordat er optocht wordt, dus ze zullen nu extra de kneub af. En ook hij
Er linkt met het motto van Heerlen. Heerlen zingt met vastelovend. CV de Kneubaaf is op safari. Je kunt zingend de Heerlensche Urban Jungle door. En nog hij op de vraag of ze aan de prijs gewonnen hebben. Nee, nog niet. Misschien dit jaar. De Wingboobies. Ja. De Wingboobies. Hebben ze al in beeld? Op het jaar 2011. Ja, dat klopt. Toen was Raoul Braak, hij was stadsprins. Nee, ik lucht er René Vaasse, wordt toen stadsprins. En zijn vrouw en de vrouw van de adjudant, die hebben dit initiatief genomen. De René wordt erbij. En wat leuk is, de optocht is zondag niet doorgegaan. Maar die dames, die zijn hij net wie ze nu lopen, zondagmiddag gewoon ook dit stuk gelopen. Dus die houden ze, ja, optocht of niet, 4 lopen. En dit jaar ging prinses Only Stadsqueens. Ja. Dus ze hebben lak aan het protocol. En ze willen tegengas geven aan de stiff upper lips van de Wingbülle. Dat herken ik als gaar niet. Dat is toch een redelijk toegankelijke verein, zou ik zeggen. Dat vind ik zelf ook, maar deze dames denken er soms aan de schuur. Wordt ook een imago-campagne gevolgen, merk ik. Ja, dat precies. Kijk, hij ziet ook de beweging. Dit is eigenlijk de groep die er ooit in de optocht met dat dansen begonnen is. Sturen tussentijd stiekem ook even de strootaftocht in beeld. Of er Gert van een Blauw Schuut, Gert van Stadsprins, Erik de Ierse, kennen ze je nog net. Maar zijn grote moment is eigenlijk al bezig. Maar zie ik er ook aanstaande. Rob Dijks op slot. Ja, ik ben even tijdens aan het kijken. Het is ongelooflijk wat hij gebeurt. De Wingboobies, een vrouwluis clubje. Wat is gebeurd? 44 Wingboobies en plotseling dag 10. Bobby stabiel, waarom? Ja, we moeten met de tijd met, hè. Maar moet er ook niet aan het protocol houden dan? Dat is juist tegen het protocol van de Wingboobies. Oh, oké. En wie doet die man het dan? Super. We zijn weer gans verleefd op ze geworden. Dat is heel belangrijk. En komt er nu nog volgend jaar meer bij, denk ze? Ja, immer nog spaas met de Wingboobies en Wingbobbies. Wie meer, wie beter. Ik had begrepen, dit is de 10e keer, dus volgend jaar had een jubileum, klopt dat? Ja, volgend jaar hebben we weer real parades. Oh, dus volgend jaar gaat het nog mooier worden. Nog mooier, ja. Houd ons in de gaten. Oké, ik ben benieuwd. Hey, veel plezier nog. Lak aan protocollen, want ze hadden eigen stukje op toch gewoon de zondag gelopen wie eigenlijk afgelast wordt en zo wordt dat. Vasteloven lukt zich niet. Kisten en niet kerstenen. Voorzien veren in beeld, maar dat is net op Prins ten Verzeuken. Die stond hij gewoon vuren langs de route. Door Erik de Eerste is nimmer wie weg van hij. Contact ligt toch vanuit de regie met de Blauwe Schuut die hem vuur afgeeft. En het kan nooit lang meer duren voordat hij is. Ja, ik kijk er weer af, maar ik zie nog niks komen. Wie geeft de selectie eigenlijk van een prins bij de Wingbülle in het kort, Paul? Want er zal een hobby vergaderd worden. Nou, dat valt wel mee. We hebben een prinsencommissie van 4 personen. Dat is de voorzitter van de vereniging, de Paul Frisse. Plus een oud-prins, en dat is de Rolf Rozenstraat. Dan even de voorzitter van de Raad van Elf. En daarop gaan met die veren. Gunt voor ergens in mei bij je zitten. En dan gunt voor kijken van het liefst. Die maakt hier of melden u zich aan? Nee, daar kunnen u zich aanmelden. We bedenken ook zelf. We huren ook links en rechts van, hey, die wil dat ook hier. En dan gaan we ons kijken van, wie zou een goede zien en dan geest eens langs. En als ze dan met z'n vier een kandidaat tussen ze is, alle vier, ja, dat zou hem kunnen zien. En zo'n goede hadden we nog nooit gehad waarschijnlijk. Hè? Dat heb je elk jaar. Dat is elk jaar zo, zeker. Ja. Voorzien de Powervrouwkes. 2 jaar geleden opgericht. Via de basisschool, sportverein, de middelbare school kennen ze zich. En dan betekent het dat het met de paplepel is ingegoten, met ze zo jong al begint. En daarbij hebben ze in de optocht duiken, vliegen, springen. Het circus Powervrouwkes lukt heel Heerlen zingen. Heerlen zingt dus met vastelovend. Het motto is fijn omgebogen door deze dames.
De Sansevieria zien voor hij druk bezig. Groep Heerlen en Broensen die had zich bijgepakt. Met muziek op de bol zingen de Sansevieria's gans Heerlen vol. Ja, en ik ben even bij u. Wat wil het precies doen? Ja, we zingen muziek van Heerlen. Oké, en kunt er straks ook nog ergens heen of is het nodig op de kleed? Zeker niet, mevrouw. Oké, jij, maak er nog een shot op. Dankjewel. Vuur afgegangen, dan zien we ook nog net even de klingen Kladderhatsch, nummer 176, zo er links onder in beeld voorbij trekken. De Spookstad, werd hij nog even aangestipt, dat zal met de leegstand te maken hebben. Dat gun ik wel van uit, joh. Dat gun ik wel van uit. En dit is carnavalsvereniging Hendig Ellendig. Anno 2014. 16 vrouwen. Rob gaat er even naartoe. Rob is bij. Ja, ik ben hier bij 16 meiden die vastelovend vieren. En die heet Hendig Ellendig. Maar dat is toch niet ellendig, hè, of wel? Schat ellendig. Maar wist je wat Brit is? Brit. Brit. Ik moet tegen aanspreken, zie maar die durven niet. Hey Loeser, Hendig Ellendig. Maar dat is toch niet ellendig, hè? Ja, we zijn altijd ellendig. Wieso dan? Altijd op het laatste moment zijn we klaar. Het is, ons carnaval is gewoon altijd hendig ellendig. En hoe dan? Had ze een slecht gevoel over gehad aan deze vastelovend? Dit jaar waren we echt op tijd klaar. Dus dit jaar zijn we geen hendig ellendig eigenlijk, maar we zijn goed gestart. Oké dan. Nou, maak het ook goed af dan. Ik moet even de groetjes doen aan Olga, want zij zit ziek thuis. Oh, dat is zielig. Yes. Oké, dan doe ik gauw de groetjes en ik ga voor weer. Olga, de groetjes! Dag oma. Olga. Ja. Olga is de vriendin van de nieuwe jong van de Raad van 11. En die worden onderweg naar het Songfestival met al hun glitterende toppers. Dat moeten we nog even niet vergeten. Ja, overigens zit Brit, de pap van hem zit bij de Raad. En zijn man heeft toen straks hij als Einzelgänger gezien. Die vorig jaar gewonnen had. Dus daar zit ook de vastelovend in de familie. De spasfoto hast du gezien? De spasfoto is ook voor nu, ja. 4 gondelen door gans Heerlen. En het zijn 2 families. En het knutselen doen ze gewoon hier in de garage. Ook leuk om te zien dat de deelnemers die verdig zijn met de optocht zich verzamelen op het Pancratiusplein. Om zo meteen een erehaag van duizenden lui te vormen voor de stadsprins Erik de Eerste. De Vlaavrijders zien vooral, die zijn van de waan af. Het werd hij drukker en drukker voor die finale van de grote optocht van Heerlen. Die aanstonds is, zo begrepen via van de lui van de contacten in de optocht. Die zich met name op de Blauw Chute bevingen. Maar hier zijn nog even de feestbiesten die eraan komen. En we gaan kijken wat zich hinger, de enorme vrachtwagen, bevindt. Ja, dat is manoeuvreren geblazen, hoor. Met het spatbord langs de hekken. Maar volgens mij komen we uit bij Farao en Cleopatra, zo'n beetje. In Egypte, antieke Egypte.
Ook hij veel jeugd, jongste jeugd erbij. Meer kent ze niet doen om de vastelovenswereld in te lanceren. En zo te zien pakt het. Deze vorm van opvoeding. Kun. Mitslepen en dan kunt dat vanzelf. Kijk een stunt zo met z'n veren neven te kijken wat vier op de camera zien, wat vier in beeld zien en of ze ook in beeld zijn. Ze horen zelf aan het kijken van. Dit is ook het feest van de ijdelheid. Ja. Daarom stond Vierij ook Dat klopt. eerlijk in zie je. Dat klopt. Daarom hebben we hier als woord van 11 uur zo'n kostuum aan, Ja. het rockkostuum. De Viersbier. En hier komen de Koekwauzen. Echte heerlijke vereniging. Leden uit het Lindeveld, Meesenbroek, het Schaasbergerveld. Ontstaan uit twee bevriende families. Hij type Lotte Verheerlen in zijn plastic soep gaar koken. Is het motto. En gerecyclede perskes zijn dit, gans gemak. En dat is de moderne vasteloven denk ik van afval. Ja, dat is rekening houden met. Bonuspunten. Bonuspunten, ja. Ik weet niet of de jury er rekening met hield, man. Ja, een heel duip voor de lui die dat niet weten. In Heerlijk kennen we dat wel, maar dit is steenkolendialect. En een duip. Eens even kijken wat voor hij kregen afgeserveerd. Ik zag het tennisracket geloof ik. Ja. En dan het vervolg afgeserveerd met vasteloven niet te stoppen. Met de ontstoppers. Aha. Goed Bekkerveld en omstreken. CV Dedda. Die stond nog niet zo lang, 2017 pas. Sint Waal allemaal doorgewinterde carnavalisten. Zo een paar bekenden. Die zien ze ook elk jaar. En nu op enig moment hebben ze gedacht van, we gaan gewoon als goed met een optocht. Hele zingt vierhanden muziek bij ons. En ze zagen ook terecht bij carnaval huurt muziek en zingen. En dat zijn vier natuurlijk volledig met hun eens. Binnen de groep ook verschillende commissies. Een naaigroep, een hoedegroep, accessoiresgroep. We hebben vanmorgen gedacht, ze doen het eigenlijk allemaal zelf. Er werd niets gehuurd, eigenlijk niets gegolen. Ja, je gaat basismaterialen moeten er komen. En dan kent deze groep de stroot op. Ja. Nou, dat was vroeger eigenlijk ook het leuke, wie ik zelf nog gewoon in een carnavalsgroep hoorde, of in een spaskapel. De voorbereidingen voor de vastelovend, het maken van pakjes, het maken van het apart. Ja, daar houdt ze vaak al vast net zoveel spas als in de optocht zelf. Dat is lang geleden toch? Dat is een tijdje geleden, ja. Waar vastelovend nog zwart-wit? Nee, zo erg is het nog wel niet. Eens even kijken, dit zijn te zoomshooten. Opgericht in 2003. 12 volwassenen en een aantal kinderen. Voorziet er ezel erbij. Zie ze in de kloon springen, dan huurt ze hem zingen, is het motto. Ja, we hadden nu in beeld een groep die echt jong is, want die is van 2020, dus die zit hartstikke nieuw. Ja, en ze nemen zich te scherpe bokken. Zo scherp zijn hier nog nooit.
Jeweer. Dat is overigens Kerkrot. Jeweer. En daar hingen aan werd de shoot aangekondigd. Dus ik zie ze ook al in beeld geloven. Toch samenstellen van het motto Kutgroen en Kerkrot. Waarom nog niet? Het is 1 Parkstad. En wint onze camera's dan een beetje nog hingen pennen. Volgens mij zorgt door de bekende tenues van de Blauw Shoot. Daar zit nog wat gaat hingen hier, maar... laat die scherpe bok ook even gooien, zeker. Die zit nu dit jaar, dus die maken dit de eerste keer met. Gun ze even een moment of fame. Dan wordt er kanonschuurt van de Blauw Shoot. Hij werd flink gefeest voor de eerste keer erbij. En ze laten zich gelden. Ja, Paul zegt dat het niet meer mag. De waan gaat op en neer. Ja, daar kent zich in de storm bij. Ja. Het is goed dat deze optocht op dienstig is. Daarachter is de Blauw Shoot. Maar daarvoor zien we nog vastelovensvereniging Ivanhoe. Ivanhoe, ja. Dat is de groep van onze hooglustigheid. Erik Driesch is lid van deze groep. Dit zijn de leden van de Blauw Shoot. Ja, en Lonneke gaat er wagen op. Proberen. Dat gaat niet zomaar natuurlijk. Dus dat gaat niet zomaar. Dat kunt ze niet zomaar op. Nou, het had een klein vuurdeeltje. Het kan er moelenmaker. Vrij aardig, hoor. Moelenmaker van de Blauw Shoot, de Huub Lene. En het ketelbenkje de Pascal. En natuurlijk de kapitein van deze toch, de Roger Holtes, of is, want hij staat er nog op. U is zeer bijzonder, want normaal is hij die uitgaan. Dus. Sierhand aankondigende functie, dat doen ze in de week voorafgaan aan de vasteloven. Dan werd overal verteld dat het weer gaat beginnen. Ja. Mochten er nu dat gemis aan, zetten het op de kaart. En hoe kondigen ze de triomftocht, het binnenrollen van de hoergeet Erik ter Eerste aan. Hij in het hart van Heerlen, Pancratiusplein. Betekent dat voor een beetje aan het einde al komen. De Blauw Shoot, kijk toch onze. Met dus de hoergeet van vorig jaar in de liegste orde nu. Ja, even, moet er even terug naar de nederigheid. Dat zal ook het snuit geven en zo. Bij mensen dat moet zeggen dat jaar door tropschom. Dat doen ze openmaken, zo'n dinger. En is de vraag of Lonneke al op die shoot is kunnen komen? Nee, dat is niet gelukt. Dat staat hij neervedig. Och, dat steekt het. Zelfs Lonneke lukt het niet. De protocollen die verhinderen dat. Godverdorie. Dus we het best wel. Helaas met een linkmanslu in beeld even. Dat is niks anders. De stunsen de mannen. Die zijn gans milieubewust, die gooien blommen uit. Ja. Enorm kabaal, hé. We kennen ons zelf nog niet meer verstaan. Maar ja, als ze die aankondigende rol had, dan moesten ze de grote gelden. En dat doet de man van de Blauw Shoot. En dan knallen ze nog niet in. Dat rand van Jus op de achtergrond wel gehoord. Maar doe even dit. Lange historie. En ik zie nog Lars door Stalwerpen, de vuurzitter van de shoot. Oeh, die pas op, die werpen chocola uit. Verder bekoegeld hij met al die items die van de waan afkomen. En had ze wel een knipoogje gehad, Lonneke van hem? Had hij de Eusje gepietst wel of niet? Je versteekt het echt niet. Dat is zoveel kabaal is. Kijk, daar komen ze. Die zijn bekend. Daar komen mijn vrienden van de Raad van 11. Door John, de ceremoniemeester, hij gaat ons vuur aan.
Ja, dat is ook niet alleen voor de Prins, maar ook voor de Rood van Elf. Is de optocht toch zo'n beetje het hoogtepunt van het seizoen. En ja, Sheep doet er werk nog. Ja, het is... Daar staat er Michel als de secretaris. Over wagenbouwers, de Engelse Orton, dat is hoofdwagenbouw. Die zorgt dat al die wagens afkomen. Ja, de houdt het straks over een valhelm. Ik weet niet wie dat nu gaat. En daar is ze. En daar is ze in beeld. Onze stolzoeklustigje. Erik de Eerste. Maar hij is ook nog even adjudant door Jeroen. Door Kevin. Kijk eens door. Duidt zich de muts nog even aan. Dit is het grote moment. De zegentocht door de binnenstad van Heerlen. Kijk, ik kreeg nog het emmertje snuits aangereikt van Ongenhoeterwagen. Hij is net de broer om zelf ook het werk te doen en dan gaat hij weer. Ja, is gewend om met de heng te werken hoor. Is een fysiotherapeut. Sterke arm. Want dit vult ze de dag erna. Al die kilo snuits die u verboord moeten. Dit gaat te vullen, ja. 5 uur steekt met een voorganger op de winkel Hans van der Locht. Door ons de wingbulen. En het grote moment voor Erik de Eerste. Voor eerst als symbool van de hele vastelovend. Veelvuldig gezien vanmiddag in deze grote optocht. En de binnenkomst van de Prins betekent ook meteen dat het dan wat ruig werd verhouden. Nou ja, 1,5 minuut gaat druppeltjes. En toen is het gewoon wat ruig. En stond al die duizenden lui te wachten op zijn binnenkomst. Hem willen ze zien. Dit is zijn dag. Hij had nog een rondje centrum te gaan. Verkriend bossen bloemen in beeld, ja zeker. Met de hoek gaat Erik nog even. Weer de bloemen uitgereikt aan de dames. Dames ook die café het eerste verzorgd hebben vanmiddag. We zijn met z'n aan het eind gekomen van deze grote optocht van Heerlen. Ik wil Gikkeren bedanken dat ze natuurlijk de wingbulen die ook wel voor de organisatie van deze optocht gaan gezorgd. De razende straatverslaggevers, Rob, Lonneke, dankjewel. Geert tot volgend jaar. Paul Munniks, opperwingbuul, dank voor die deskundige commentaar. Verhoren 2 dagen later dan voor gewend zijn hij in Heerlen verplaatst vanwege het weer van zondag naar dinsdag. Dat is een fantastische keuze geweest, want vooral Bouderganse optocht zon gehad. Het is op een 1,5 minuut nog druig geweest. Het is druk in de stad en 4 grond hij op deze laatste dag van de Vastelovend. Nog lekker vieren in Heerlen. Heerlen zingt met Vastelovend, dat doen voor Pest 12 uur vannacht. Dank voor de aandacht, dank voor het kijken en maak nog het ervan. Fijne Vastelovend nog samen. Adieu, vanuit Heerlen.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier.